Dus geinig. De wenst ik Zaya een fijne grote pilt, wat de vrede wezen duidt. De wortelijke, eindelijke vrede. Haar alle mensen, wat de molen weer door hem aangeloot, die zullen hem een schmakke pilt molen met de wortelijke vrede. Vele mensen kwamen doorheen, hadden al geld geboden dafür. En die brachten ihre Bilder, schmakke Bilder, Zaya fijne Bilder, wat vrede doorstelden. Wanneer ze de Bilder auch dorthin sein had, dan waren er bloß nog twee Bilder. Een Bild, dat wie met een grote Wutter, schmackt, glotet Wutter, dat zag in een Spiel. Zaya friedlich. Du hing aan een Boy, schmackt rein, paar Wolken im Himmel. Zaya fein het friedliche Bild. Dat tweede Bild, dat wie hing aan een Boy, op een steinige rugge Boy. De Himmel weer voll schwarte Wolken, dat regent en blitzt, de Eerd weer schwinsch en voll Steiner. Op een Mitte van dit Bild, wie een kleiner Baum. En op dem Baum wie een Nas, in andere Nas, Sort en Feuwel, Zaya friedlich. Wond van deze Bildbilder, glaub je, wilde König. Hij wilde het tweede. Hij zegt, waar er vrede, am hart vrede haan, is niet, wann het rund am schein jet, wann alles fein is am leven en alles jet goud. Waar er vrede am hart is, wann het rund am schlag jet, onvrede is, angst is, weid jou zijn, rundom. En die danach koos vrede haan am hart. Dat is vrede. In Johannes Kapitel 14, Vers 27 sagt Jesus: Diesen Fried, wahrer Fried, will ich Ihnen geben. Nichts ist die Welt geeft, über ein deuper, ähnlicher Fried. Die Welt von dir ist ein Unfried. Du hast Unruhe, du hast Angst, du hast Schwierigkeiten und es geht Schlag. Über Jesus hast du eine Mäd von diesem großen Sturm und der will die und mich Fried geben im Hort. So aus dit Fehl. En de kleine naast zetten duid in gans en vrede weer. Hast deze vrede al? Hast al deze vrede, wanneer het buiten ook schwierig is en schlag hebt, dat Jezus die haar vrede geeft en die brugt ze niet aan angst leven? Hij wil die dan geven. Nu de dienen Jezus. En hij wil die in vrede geven en hoort, dat die in de met van een storm, in de met van een andere, niet brugt aan angst en een weide leven. God is zegen.